filmpje is de campagne van de Innovatie Awards voor de landbouwers gelanceerd. De provincie vraagt tijdens een startevent in het provinciehuis extra aandacht voor innovatie. De landbouwers die zijn dagdagelijks eigenlijk toch wel met vernieuwing bezig, maar ontbreekt het hun dikwijls aan tijd, ook aan financiële middelen om zo'n idee effectief ook uit te voeren. Wij hopen met de Innovatie Award dat wij die extra steun in de rug kunnen geven, zodanig dat zij toch zo die ideeën zullen brengen en zullen uitvoeren. En voor die innovatie maakt de provincie een budget van maar liefst €25.000 vrij. Het geld zal gaan naar 5 creatieve ideeën. Land- en tuinbouwers krijgen tot maart volgend jaar de tijd om projectvoorstellen in te dienen. Een professionele jury zal uiteindelijk beslissen welke 5 ideeën geconcretiseerd zullen worden. Ik denk dat het een inspirerend project moet zijn, dat ook voor andere bedrijven in de sector inspiratie kan bieden. Ik denk dat het een realistisch project moet zijn, waar dat er ook goed nagedacht is over de slaagkansen van het idee en dat het ook goed moet afgetoetst zijn met verschillende andere partijen. Doordat de sector onder druk staat, is het net nu van belang om echt in te zetten op die innovatie binnen de ketens, want dat is wel belangrijk voor onze land- en tuinbouw. Wij zijn vertrouwd met innovatie, er wordt heel veel geïnnoveerd op de land- en tuinbouwbedrijven, maar nu moeten we net die omslag maken en een stapje durven zetten en over het muurtje kijken eigenlijk. Een winnend project van de Innovatie Award 2012 is dat van het Limburgse bedrijf WeThink. Op de kippenboerderij van Griet Maas werkten ze hier aan een systeem voor gratis kunstdaglicht bij leghennen. De bedoeling was eigenlijk om te zorgen dat die kippen binnen kunstzonlicht krijgen. Dat kan je doen op 2 manieren. Ofwel ga je daglicht proberen binnen te brengen. Dat doe je met de lichtkoepels die we hier achter ons zien. En een tweede manier, als er niet voldoende daglicht is, dan gaan we dus met een kunstzon, de zwavelplasmalamp, kunstzonlicht gaan produceren, zodat die kippen zich lekker in hun vel voelen. We hebben nu dus zwavelplasmalampen mee aangedaan, zodat we het effect eigenlijk zien van het licht in de stal. En je ziet ondanks het feit dat die kippen tot 10 keer meer licht hebben als in andere stallen onder het gewone kunstlicht, gaan die kippen zich niet agressief gedragen, blijven ze eigenlijk gewoon zeer gewoon zich gedragen en voelen ze zich goed eigenlijk in hun omgeving. En je ziet het. Helemaal niets mis met de kippen. Ondertussen zijn de kunstdaglichtlampen te vinden in verschillende land- en tuinbouwbedrijven. Niet alleen bij dieren, maar ook bij planten blijken ze nuttig. En het zijn net die nuttige projecten waarnaar de jury op zoek is. Dat is altijd fijn om te zien dat een project slaagt en dat een ondernemer een heel traject door moet, maar dat dan toch een succes maakt. Voor een goed idee hoef je volgens de jury niet altijd ver te zoeken. Voor ons is het van belang dat het KISS-projecten zijn. Keep it short and simple. En dat het een meerwaarde moet hebben voor de land- en tuinbouwsector. Het is heel belangrijk voor land- en tuinbouwers om een project in te dienen wanneer zij bezig zijn met innovatie. Het is ook voor hun heel belangrijk en zij zijn daar ook wel dagelijks mee bezig met innovatie. Dus wanneer zij ideeën hebben, dat zij dat dan ook naar voren brengen om ook te kijken hoe dat idee ook werkelijk uitgevoerd kan worden in de toekomst toe. Voor meer informatie over de Innovatie Award kan je terecht op deze website.